Zo, vandaag gaan we naar Baardmannen. Presentatie van het boek, Nieuw Vennep. Kijk, samen met Schatje. Hallo, schat. Eindelijk een keertje mee ergens heen. Gezellig. We gaan daar ook nog meer Baardmannen zien. Dus ik ben zo weer bij jullie terug, jongens. Hey, doei. Ik ben helemaal vergeten de intro te filmen net, van de presentatie. Dat moeten jullie maar even een excuus voor nemen. Ik heb wel alle baarden gefotografeerd samen met mij. En Arie die staat nu naast me te praten. Dus die ga ik zo meteen even wegkapen. Kijk, staat hij daar. Gaan we even vragen wat hij ervan vond vandaag. Moment. Kijk, daar zijn we. Arie, wat vond je er vandaag van? Waarvan? Van je promotie van je Baardmannen. Ja, machtig. Helemaal. Geweldig, allemaal Baardmannen, dus altijd goed, hè? Ja, zeker weten. Ja, ja, ja. Komt er nog een boek? Over baden. Ja. Oeh, dat durf ik niet te zeggen, Mike. Eerst dit. Dat is wel een hoop werk. Het heeft maar 2 jaar geduurd, zo langzamerhand, bij elkaar een beetje. 2 jaar, ja. 2 jaar. Hoop werk geweest, hoop mannen geweest. Ja, 200 mannen, hè? Ik zou zeggen, ik ga dadelijk nog een fotootje maken van de buitenkant van het boek. De binnenkant laat ik natuurlijk niet zien, want daarvoor moeten jullie hem gewoon lekker kopen in de winkel. Ja toch? Jongens, laat eens en koop het boek, hè? Jo. Gewoon doen. Hoi, hoi. Zo, ik ben weer thuis. Ik heb het boek meegekregen van Baardmannen. Ik moet zeggen, het is echt een leuk boek. Ik zal even laten zien dat ik er zelf ook in sta. Dat is natuurlijk wel helemaal te gek. Ik ga maar even opzoeken, hoor. Hier zo, op plaats nummer 44. Dat is bijna 2 jaar geleden. Ze was inderdaad nog een stukje korter als dat het nou is. Maar zo grappig. Maar ik sta er niet 1 keer in, maar ik sta er 2 keer in. Ik kan er ook even bij halen. Ook inderdaad gefotografeerd door Arie. Hier staat ook mijn verhaal bij. En zo staan er nog 200 mannen in. Met een verhaal bij een baard. Ik zou zeggen, koop het boek. Ik ga zo meteen lekker lezen. In ieder geval bedankt voor het kijken. En ik zie jullie volgende keer weer.